Vandaag wil ik het gaan hebben over hoe ik mijn video's maak en wat ik ervoor doe voordat die online komt. Er zijn heel veel stukjes, daar ben ik bijvoorbeeld over één onderwerp. Dus pak bijvoorbeeld nu dit, het editen. Daar ben ik dan bijvoorbeeld 10 minuten aan het over praten. Nou, daar maak ik dan bijvoorbeeld 1,5, 2, 3 minuten van. Ja, 9 van de 10 keer dan plan ik mijn video altijd in. Ik loop altijd minstens 2 weken voor van mijn video's, zeg maar. Dus als ik deze video aan het opnemen ben, dan komt die volgende week niet, maar dan die week online. Zo, hallo dames en heren. Zo, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag wil ik het gaan hebben over hoe ik mijn video's maak en wat ik ervoor doe voordat die online komt. Want ruwe beelden online zetten, dat is niet altijd lekker. Nou, wat ik altijd, dit is een beetje voor leeks, als je een beetje in de videomakerswereld, YouTuberwereld zit, dan weet je wel wat ik nu bedoel. Nou, dus beginnen met de video's in te laden, dat is wel belangrijk, anders kun je helemaal niks. Nou, als je het eenmaal op je computer hebt staan, het eerste wat je gaat doen is je project openen, project aanmaken. Ik werk zelf met Premiere Pro en eigenlijk bijna alle apps van Adobe. Zo heb je heel veel verschillende software die jouw video kunnen bewerken. Dat ik weet heb je bijvoorbeeld DaVinci, Premiere Pro, Sony Vegas. Vroeger had je ook nog Windows Movie Maker, alleen volgens mij zit die niet meer echt in Windows, dat ik weet. Althans, ik heb hem wel heel lang niet meer gezien. Als ik dat allemaal geïmporteerd heb in mijn Premiere, laat ik het zo even van mij zeggen. Als ik een bromvlog heb gemaakt, dan zijn die meestal rond de 30 en de 40 minuten. Ongeveer. Per bromvlog. Ik weet niet hoe lang deze video is, want dat weet ik nou nog niet. Hè. Ik begin altijd eerst met een grove selectie. Ik ga gewoon kijken waar ik het over heb gehad. En ik edit alle stiltes eruit en alle versprekingen. Die edit ik er allemaal uit. En op een gegeven moment dan heb je een heel vaag verhaal. Dan heb je wel knipjes, alle stiltes eruit, alle eutjes eruit. Nou, als je dan eenmaal alle stiltes eruit hebt, dan ziet ongeveer de tijdlijn van mij er zo uit. Nou, dat is mijn tijdlijn. Heel veel knipjes en heel veel dingetjes. En er is al heel veel weg, zeg maar, qua tijd. Nou, wat ik dan ga doen, is gewoon het uitzoeken wat ik wil gebruiken. Er zijn heel veel stukjes. Daar ben ik bijvoorbeeld over één onderwerp. Dus pak bijvoorbeeld nu dit, het editen. Daar ben ik dan bijvoorbeeld 10 minuten aan het over praten. Nou, dan maak ik dan bijvoorbeeld 1,5, 2, 3 minuten van. En dan knijp ik dat samen. Kies ik gewoon de beste stukjes, maak een klein verhaaltje ervan. En dan heb ik eigenlijk een soort van video. Nou, dat is nog niet alles. Want dan heb je alleen maar nog de stukjes. De samengeknepen stukjes en de tijdlijn. De verhaallijn. Zo noem je dat. En hier gaan heel veel mensen de mist in. Die denken, ik ren er om nu uit, want er is een verhaal en ik heb mijn video. Klopt, maar je hebt nog maar echt iets van 70% van heel je video. Nou, wat ik altijd doe, erbij nog, is intro en outro. Dus de outro, uiteraard, de endcard. Die plak ik ervoor en achter. De muziek onder de endcard, de woesjes onder de intro. Heb ik nog niet de complete video. Als ik daarmee klaar ben, dan ga ik stukjes uit de video pakken. Die hele kleine stukjes, dat wordt de intro. Dat is altijd bij mij in deze video, staat er altijd. Nou, die kleine stukjes gebruik ik ook op TikTok. Volg me in TikTok. Check dat zeker ook even. Nou, dat plak ik dan in deze video over. Dat is gewoon intypen in deze video. Zo'n tekstdoel. Is niet zo heel spannend. Nou, als ik dat eenmaal heb gedaan, dan ga ik de thumbnail maken. Dan ga ik een plaatje zoeken wat ik kan gebruiken. Gooi ik in Photoshop en dan maak ik een thumbnail ervan. Nou, daar heb ik geen stappenplan van, want iedere thumbnail is anders. Dus daar heb ik gewoon, dan kijk ik gewoon per thumbnail wat ik moet doen of wat ik kan doen. Ja, 9 van de 10 keer dan plan ik mijn video altijd in. Ik loop altijd minstens 2 weken voor van mijn video's, zeg maar. Dus als ik deze video aan het opnemen ben, dan komt die volgende week niet, maar dan die week online. Je moet altijd denken dat het 2 weken terug is. Dus stel dat ik het nu opneem, dan is het over 2 weken weer, komt de video online. Dat is eigenlijk wat er gebeurt bij mij. Dus het kan zomaar zijn dat als deze video online komt, dat het rot weer is. Dat kan. Ik weet het niet. Nou, ik hoop dat je een beetje duidelijkheid hebt gekregen.
Heb jij nog ideeën of onderwerpen? Laat ze weten hieronder in de reacties. Dan kan ik jouw onderwerp volgende keer misschien bespreken. Nou, vonden jullie deze video nou tof? Geef dan zeker even een blauw duimpje omhoog. Wil je meer van me zien? Abonneer je maar eens mooi op mijn kanaal. Dan mis je geen enkele video. Dan is het nog menig om te zeggen. En dat is tot de volgende keer. Hey, hoi hoi.